Sportclub Cambuur had de eerste helft van het seizoen poerbest afsletten. In eigen huis werd de nummer 3, PEC Zwolle, na een 0-1 efterstaan met 2-1 verslaan. Zat waan de ploeg van Henk de Jong de winterstop in, maar het net voor mogelijk houden aantal van 26 punten. Ja, ik wil zo graag boven die 20 en ik wil zo graag, of wij als iedereen staf, zo graag die bekerronde verder. Dat is nog nooit gebeurd in Ljouwert. Ja, 1 keer eerder. En we willen nog 1 verder, we willen in de halve finale overkomen. Dan maken we West in Zwolle en het wordt weer een hels karwei, maar dat kan dus wel. En ik ben heel blij gewoon voor die hele club. Het 50 jaar bestaan en dan met onze meesten hier, die kan trots zijn op alles. Ja, dat is geweldig. Je moet dan als speler zeggen, we hebben nog een half jaar voor de boeg. En dat is natuurlijk ook zo. Maar we zijn echt wel op de goede weg. En het tweede seizoen gaan wij ook weer gewoon onze punten pakken. Daar ben ik van overtuigd. En er zullen ongetwijfeld weer mindere wedstrijden bij zitten. En ook weer hele goede. Maar wij willen deze lijn wel doorzetten. Maar de week afskiën. Zo verhuist het Albert Roesnak naar de winterstop naar FC Grains. How do you look back on your last game for Cambuur? Yeah, the most important thing was that we won. And we kept the 3 points at home and moved some places up again in the table, and that's the most important for me. Voor Oebele Skokker wie het zijn laatste optreden in het betellen voetbal. Hij gaat waarom naar Harkemasse Boys. Ja, nee, eerst stonden de wedstrijd een beetje en die nam het publiek en ja, dat ben wel een hele speciale ding. En ja, dat is wat tekenend en dat ik wel heel diep bij die meesten zit. Na de winterstop hoopt het Cambuur op dezelfde voet terug te gaan. En dan de doelstelling van de bespreking, we worden 10.000 mensen die wonen in Hoesa, dat ze denken, oh, we gaan overzien naar volgend jaar. Nou, ik denk dat dat lukt is mijn supporters.